Nou, hier is Martijn druk dwaande. Wat is door dat strafgrut? Zaak, pak de golfkar even. Dat is flat. Visje. Maak hem maar ver. Visje. Weer met aaien verstapt in de tuin. Aaien verstapt in de tuin. Goedemorgen, een nieuwe dag. Een naaivlag. Een nieuwe vlog. Het is eerste Peerskerdij. We zitten lekker onder Peerske ontbijt. Lekker heel nou? Oh, is het lekkere zoekenballen. Lekker. En wat is het voor lekkers? Ik zoekenballen. En Saak hier mooie luxe glasjes pakt. Lekker jongen. Op de planning van Joert. Nou, we gaan eerst lekker ontbijten. En dan gaan we even naar de theatertuin. Nemen de beestjes wat eten niet aan. Die moet ik wat eten. En weer een paar zaken bij mijn klasje. En daarna gaan we naar opa en Beppe in Burgum. Daar hebben we een Peerske brunch. Maar opa en Beppe. Dus dat is wel gezellig. En van de middag hebben we eigenlijk nog niks op de planning. Maar we zien hoe het alles rent. Het is mooi waar. Dus lekker boeten iets, denk ik. Juster had ik de opnames gewoon voor de chitsvlogfestjes. Dat ging best wel rap, dus dat vond ik wel mooi. Ik zal wel even wat shotjes zien, want ik ga net vlogd. Maar gelukkig had een van de bandleden wel wat filmpjes maken. Dus dan leg je hem aan zo even zien. Maar we gaan eerst even lekker ontbijten. Vergeet je hem net te abonneren en te liken. Dankjewel. Nou, we gaan het ontbijt achter de kiezen. Jelke gaat vast met de bandjes even de hoen uitlitten. Ik zal je nog even wat foto's zien laten en filmpjes van de opnames van Juster. We gaan Juster dus in de studio geweest bij Martijn. En hebben 4 versjes opnamen. Nou, ik wie heel bang dat we dat net op één dag redden zoen. Maar het is dus slagen, dus dat is wel heel mooi. Nou, je ziet me op een gitaar. Helemaal in mijn element. Kaptelefoontje op. Het gaat echt zo mooi zwart. Hier heb ik nog een filmpje. Ik zwem dan door de ring. Aha, zie ik Niels ding. Ik zie heel je. Nou, hier is Martijn druk dwaande. Wat is door dat strafgrut? Hallo. Nou ja, dit is een liedse impressie van hoe dat weer. Het is altijd weer gezellig. Ik ben de enigste vrouw altijd in geheel. En dan met al die man, nou, dat is altijd één dikke oude hoederij. Maar ik stiekem wel heel serieus. Ja, maar het is altijd heel gezellig. En het was wel leuk, want Afke Nienke kwam nog even deel. Dus ik ben net de enigste vrouw de hele dag gelukkig. Dus dat vond ik wel heel gezellig. We gaan hele leuke dagen gewoon. Ik weet die jongens wel echt kapot. Want dat is gewoon constant heel erg gefocust, zeg maar. En dat was echt de koppen bij haar. De meeste nummers stien er eigenlijk binnen 2, 3 of 4 keer erop. En je noem ik dat, gaan we echt wel 15 keer. En dan maken die een foutje, dan maken die een foutje. En wie wel als band dan ik heel graag net alles los van elkaar opnemen, maar echt in het geheel. Dat vinden wij, als Tiffany and the Rhythm Boys, vinden wij dat gewoon het mooist. Maar dan is dus wat risico dat het in een foutje maakt. Dat is het alles ik ook niet van maast. Maar zoals ik zei, ik ben heel tevreden. We winnen er rond wat zien en een uur of 3 stiert erop. Dus nou is het nog gewoon Martijn om alles even een beetje te fine-tunen. Maar hij weet wel wat voor sound wie een beetje hebben. Dus daar zit ik net een teller in. Hij had toen ook voor u het stukje van Chitsvlog dien. En dat is echt heel cool worden. En het versje van de Kriesclip. Dus daar zit ik echt net doorheen. Ik ben wel heel nieuwsgierig naar het eindresultaat natuurlijk. Dus wordt leuk. Hij gaat beginnen, denk ik, met het versje van Fruit. Want daar geven we met Kwatten natuurlijk een clip bij meidje. Dus die moet eerst 4 in de kleer. Dus ik ga er nog 10. Ik zal Jelke en de band even op ziekje. En dan gaan we even naar de theatertuin. Beestjes even aan. Even bij Paak en Beppesje. En dan maakt ze er een lekkere eerste Peerskerdij van. Het is echt schitterend waar. Hoentje even maar. Hé jongen. Zaak, pak de golfkar even. Dat is flat. Ja? Mag je mij om mij rijden, meneer? Ja. Waar gaan we heen, hè? Theatertuin. Oh, leuk. Hoe past dit? Ik heb een kont er bij. Ja. Oh, dit is leuk, Hildo. Dat is wel handig, zo'n chauffeurke. Gisteren krijg ik mee, zeker.
Nou, de bandjes moeten voort naar Beppe. Maar weer een romantische beestjes van, hè? Ach, zo romantisch. Zo romantisch. Oh, lekker een eind. Hé, we gaan een nieuw beestje. Dat is waar. Ach, wat leuk. Nou, die krijg je er samen bij. Ah, jongens. Oh, beste. Ah, goeie. Ga ik zin in wat? Het rond nestje in dus. Hallo. Koeketje. Ik kan dat net niet even drukken. Nee, kijk net. Haartje. Ah, goeie. Nee, nou, wie ze de beestjes hebben dan en daarna een lekker bakje koffie. Lekker, hè? Oh, wat is het lekker warm, jongens. Nee, de knieën moet nog maar net los. Die moet eerst even zien dat hij hier echt jong gaat. En wat meerdere mooie dagen en dan... wat houdt die? Jongen, wat voor dikke mooie luxe gieter. Ben je gekleed, denk ik. Dekseltje erop. Oh, dit is van mij wat wetter erbij. Ja, de ene guide maakt van die nieuwe geloen. Leuk. Hey. Hi, geitjes. Is de geitjes leef? Ja. Ze denken dat ze wat lekkers haast hebben. Gaan we er meer, hè? De man met even nog een... hoe is zo'n ding? Tortebel? Ja, Een kruisnetje. Gaan we wat voor? Oeh. Wat gaan we? Oh. Ja. Visje. Net was zak. Eet maar op. Krijg een euro. Nee. Ho, lees maar weer in het water, zak. Ik word er aan. Doei, visje. Oh, mij ga je. Oh, hij is al gevlogen. Gevlogen. Niks. Helaas. Helaas, pindakaas. Net erin koeken, zaken. Wat is dat heel daar? Visje. Pak hem maar vast. Visje. Visje in het water. Nee, maar weer in het water. Ik heb weer mooi zwemmen. Zeg maar door, visje. Lekker zwemmen. Leuk werk, Nurk. Durk, bedoel ik. Leuk werk, Durk. Nurk. Nurk, waar is Nurk? Ja, waar Nurk? Zichtjes. Oh, net echt erbij. Maar goed dat die palm hier wat zit. Dan, Ja, dat scheelt echt wel. ja, Zaken is alweer aan het voetballen. Zijn die Zaken zien? Hey. Waar is Zaken? Kom maar. Wat? Ja, Zaken met de bal. Trot gaat Zaken. Oei. Oei. Grutte? Handje? Is je behind de zaak? Wow. Zo. Een joekel. Wow. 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 Oh, Pak ze op zaak? Oh, joekel van een vis. dan maar weer in het water, hè? Lekker zwemmen. Hou zaken, dat is helemaal goed. Oepsie. Ja, lekker zwemmen. Oei. Oei. Nou, jongen. Ik wil Dat- net een beetje hut. Ja, doe maar aardig de bal. Nou, kom op, hij, laat het er zien. Jongen, Wie mag haast in de hoek? mispunt. Haast in de hoek, hè? Of mispoes, mispunt. Dan bedankt je. Nee, doe best. Ah, hartstikke Sure? 4000. Is dat 4000? 400. Ja, en de kinderen 1000. Dan is het 1500. Kinderen 1000. Ja, 1000 plus 400 is 1500. Echt weer. Vrijmonheid. 1000. Heid? Nou, toe maar, dank je. 1000 is nog meer dan 1500. Ja, dat jij wel wat zei. Ik snap die wel, maar het is net zo. Oh, best een kwijt zaak. Hoppa! 1600. Klasse, jongen.
Oh, mispoes, appelmoes. Ja, klasse zaken. En dan had ik er 1600 Plus, toerend. dus 2600. Zo. Oh, de raas, joh. Hey, wat Toppertje. drie keer in de toerend? Nou, we gaan zo naar Burgum, jong. Naar opa en Beppe. Was mij? Nee. Nee. Naar opa. Ah, Ja, opa. Is dat leuk? nee. Opa, maar zeg maar opa. Opa. 36.000. 100. 3600. Oh. Ik zie die las. Ah, wat pas je een mooi beeldkoor, hé. Beide in het oranje. Dan bloemke van Beppe. Ah, fjouwer toch? Fjouwer bloemkes. Zo mooi. Zo mooi, lekker mooi. Nou, wij gaan even lekker brunchen bij opa en Beppe. En dan lekker van het mooie wagen niet. Mooie poppie. En nog een pop. Dit is een Maxi Cozy. Wat leuk. Die mooi. Ja, Is het een mooi bandje, meid? voor de dag. Yes. En wat staat erop dan, zaken? Mag ik even lezen? Hoezo? Mooie pop, hè? Hoezo eieren zoeken zo moeilijk In de bosjes ook wel eens. is dat nou toch ook weer niet Hè? hè? Ik ga gewoon naar de supermarkt. Ah, dat is het idee net van huisje. En wat zit hierop? Wat staat hierop? De eerste stap is het zwaarst, zeggen mensen die nog nooit een marathon hebben gelopen. Nee, dan ben de laatste stap aan het zwaarst. Dan was het heel lang stappen, hè? Als je heel de lijkt lekker te zinnen waren. Ik ben met aaien verstapt in de tuin. Ah, je verstapt in de tuin. En ik ben twee een beetje, die ben voor Ildo, de makkelijk. Nou, dan was het aaien zaken. Draaien. Nou, ziek je maar. Nou, kom maar. Neem Ildo Ildo eikens ziek je. Beb had eikens verstappen. Neem maar een zaken. Lees hier maar op. Ik kan Ildo zo wel een beetje, want veel dus misschien nog wat wordt. Hier een aai. Ja. Hier zeg ik nog een. En daar zeg ik nog een. Oh, lekker, lekker, lekker eikens. Hoeveel ben het, Beppe? 8 toch? 8. Oh, nou dan best nog wel. Eiken. Ja, zakjes. Ah, snap ik. Ja. Jou te doen. Ik ben twee een beetje driepel. Die houdt muts op. Oeh. Gaat waar gaan moedskop, zegt Beppe. Eikens. Lekker. Ja, ik zie nog hier. Wil ik dit perkje ergens? Eikens? Ja. Kom maar, doe maar net. Kom maar. Ja. 5. Oh, ik is net maar smieten, nee. Kom maar, 5. Dat is een skaaltje pakken. Ziekje, ziekje, ziekje. Had mijn mond niet zo? Nee, mijn shit ook niet. Gewoon nou. Maar nog een peer wezen. Maar nog draaien. zijn ze cadeau. Oeh. Ja. Jullie hier wat koud, toch? Ja. Als daar eens even in. Sugar erin. Het zit erin. Eigen ziekje. Een koud ei. Eigen ziekje. Hoeveel hebben we nou? Oh, heel wat met skappen. Er is nog een beetje ziek in hier. Oh, er is nog een ziek ei. Nog een koud ei. Eikens. Oh. Ik ga wel zien. Ik zei niks. Let het zien. Nog hier. Nog eentje? Ja. We hadden nou Ja, dat heb ik nooit denk ik. zo'n. Maar we net per ongeluk op je stak Vol gaan. binnen? Nog eentje? Ah, Ja, dan krijg jongens. ik wel wat kreekje toe zetten hier. Hey, Dat was leuk. Of net? Weet ik dat? Nee, grapje. Oh, nou. Vlak bij het beeld, denk ik. Vlak bij het beeld. Beeld. Ik zeg een beeld. Hier, hè. En ik zeg Ah. een... Ah. Ha-ai. Aha. Ja, wie gaan ze al in van Beppe? Jo! Hey. Yes. Dat is lekker. Wat is een kleur trouwens? Was er nog kleur? Ja. Nou, van jullie. Ja, goed. Nee, die zijn er maar. Of ben je? Of vet schatter die moet.
Met een in de stift pakken, ja? Oh, dat is dus een kleur. Oh, Moetske, pak maar heel erg. Ja. Zo, die ben mooi. Vanavond langskomen. Een aaizakje. Of een aaimoetske. Die moet beppen ze moet Wat mooi, hè? Maar goed, dokter bij dokter halen. Bij kleuren halen, ja? Dan hou je je was. Er is zand in, hè? Ben je mooi kleur. Het lukt heel daarvoor. Goed zo, meid. Oh, wat mooi. Wauw. Maar je dat oude been. Wat hele mooie kleurtjes, hè? Zet hem het voor je tussen, ja? Keuze is reuze, hè? Zeker. Lekker. Lekker. Nou, we gaan echt heerlijk eten bij Open Beppe Sjoutje. Zaak is inmiddels naar de Bartestuin aan het voetballen. Ik zei zin dat ik hem vind in. Ilda leidt lekker een bedje. Ja, hij is er ook dwaande. Ah, mooi. 2-2. Wel leuk, hè? Dat is hier altijd wel leuk. Als dus een voetbalveldje en hier nog een mooi Bartestuintje. Dat Ilda en Krek nog een beetje ouder is. Ken die hier een mooi badje. En dat is echt bij hun vat Ruud. Dus dat is wel echt ideaal. En een diek werd eigenlijk hier verkeer aan ons kant. Dus dat is wel mooi. Echt ideaal. Nou jongens, ik zou zeggen, vond je dit nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtong omheen en via het net de chill app te downloaden voor op je tablet als telefoon. Wij genieten nog even heerlijk van deze peerskadij en het prachtige waar. Ik zou zeggen, ont een naaitje vlog. Hey hoi!